In de vorige aflevering zag je ons verblijf in Mindelo, waar we een geweldige tijd hadden met een salsa-workshop, een bezoek aan de Oosterschelde, muziek maken, een wandeling door Mindelo en een stevige hike over het eiland São Vicente. Daarna was het weer tijd om te vertrekken. Deze aflevering begint als we de baai van Mindelo verlaten. Nou, we zijn nu ruim een 1,5 uur onderweg. En dat was nou niet wat je zegt gemakkelijk. Want we hebben inmiddels de genhaker op staan. Want we hadden weinig wind. Maar die genhaker die zat een beetje gedraaid in de chute. En dat was even gedoe. Dus we hebben hem omhoog gehezen, weer naar beneden gehaald. Half uit de chute, half in de chute en schoten los, gedraaid enzovoort enzovoort. Uiteindelijk ging die nog het water in ook, dat was ook heftig. Uiteindelijk hangt hij wel, maar de hijslijn die zit nu bovenin. Dat is niet helemaal de bedoeling. Dus ik zal het even laten zien, misschien zie je het dan wel. Kijk. Daar bovenin zie je de hijslijn van de chute een beetje slingeren. Ja, dat is niet handig. Dus die moeten we op de een of andere wijze moeten we de boel weer even een keertje naar beneden halen. En dan de hijslijn even goed doen. Vooralsnog gaan we lekker. Betty gaat even een lijntje uitgooien. Hup. Die gaat lekker. Kijken of we iets kunnen vangen. Ja, kijken of we een visje kunnen vangen. Maar Teddy doet ook wat ze goed in is. Dat gemeen. Even kalmeren. Nee, ze heeft vanmorgen al boodschap gedaan en uitgecheckt. Dus, dat was super. Ik ben weer opgestaan om een broodje te laden. Precies. Het is 6:30. Is dat 6:30? Nee, het is 6:30. 5:30. Serieus? Maar op de plotter staat... Misschien zou je het dan nog varen, maar ik denk dat het niet zo snel gaat. Nou, de plotter die past vanzelf de tijd aan. Maar jouw telefoon? Maar dat ligt nog niet. Nee. Maar we weten niet hoe laat het is. Hè? Maar we net vandaan komen, daar is het nog 5:00. Ja, nee, 5:07. Oh, het is 6:55. Daar houden we nog maar even op. Want we zijn nog maar, wat is het, 17, 18 zeg maar. We zijn er maar 62 mijl van ons vertrekpunt vandaan. En de eerste zonsondergang staat eraan te komen, maar die wordt bijna onzichtbaar. Want er is gewoon een beetje bewolking. We varen nu met de genhaker en het grootzeil op. Ik zal dat laten zien, is wel leuk. Kom. Kijk, ja, je ziet er niet zo heel veel van. Maar de genhaker staat vrij dicht achter het grootzeil. Want we hebben heel weinig wind. We hebben ongeveer 7, 8 knopen wind. Maar het leuke hiervan is dat we hier alsnog zo'n zeg maar 5,5 knoop uithalen. En dus we 5,5 knoop uit zeg maar 7, 8 knopen wind. Nou, dat is voor ons prachtig. Dus we maken goede voortgang. En dat is eigenlijk de hele dag al zo. We hebben behoorlijk gewisseld hoor. We hebben wel met de Genua tegenover de genhaker gevaren, echt voor de wind. En nu was de wind gedraaid en toen hebben we het grootzeil erbij gezet. Omdat de genhaker tegen ging staan, dus, of de Genua tegen ging staan. Dus dat wel beter zo. Dus, nou dat is denk ik voor nu. Morgenochtend, of misschien wel vannacht, zien jullie wel weer.
Het is zo rustig dat er ook gewoon lekker gekookt kan worden, hè Martijn? Ja. Maar weet je nu wel wat je aan het maken bent? Vanavond staat op het menu improvisatie. Improvisatie. Vegetarisch. Maar wel gewoon drie gangen, toch? Denk ik. Uiteraard. 3 sterren. Ook nog. Ja, 3 sterren op een boot. Ja, oké. En omdat er gekookt wordt, dan draait de generator ook. Dus, en de watermaker. Dus we hebben straks volle accu's, volle watertanks. Dus ja, dat is prettig. En lekker eten. En lekker eten. Precies. En een rustige nacht voor de boeg. Daar lijkt het wel op uit te draaien. Toch nog een beetje slapen. Dat was lekker. Pet zit een spannend boek te lezen. Ja. Punt. De meeste mensen deugen. De meeste mensen deugen. Ben je het aan het lezen? Ja. Oh, wat goed. Ja, dat is ook een leuk boek. Goed boek zelfs. Erg interessant. Ja. Nou, hier hebben we nog een boekenrubriek ook vandaag. Het was aan de ene kant een rustige nacht. Want gisteravond laat hadden we heel weinig wind. Zeg maar tot 4 knopen of zo. Dus we hebben toch een beetje liggen dobberen. En, maar later toen Patrick opkwam, kwam er weer wat wind. En uiteindelijk ook een windshift. En we hadden de genhaker nog op. En de genhaker is waarschijnlijk ergens achter blijven hangen. Want er zit nu ik denk een winkelhaakje in. Toen Patrick me uit bed kwam halen, heb ik hem naar beneden gehaald. En toen zag ik kon het niet heel goed zien, maar ik denk dat er een winkelhaakje bovenin zit. Dus dat is minder gezellig. Maar dat gaan we vandaag even onderzoeken om te kijken of dat fixbaar is. Ik heb daar reparatietape voor aan boord en zo, dus dat komt wel goed. Maar het is toch een beetje jammer. En nu zijn de condities weer heel rustig. We hebben 12 knoopjes wind. En we doen er over de grond 5,5 knoop, dus dat is en we zien heel veel AIS-targets. Dus we kunnen heel veel schepen in de buurt zien en met hele grote afstanden ook. Gisteren zag ik een boot op 800 mijl afstand. En dat is absurd. Maar dat heeft waarschijnlijk met bepaalde condities in de atmosfeer te maken. Inversie noemen ze dat. Dus dat is wel heel bijzonder. Ik zal even laten zien. Je ziet echt heel veel targets. Daar ga ik niet bij praten, want Patrick ligt gewoon te slapen. Goed jou. Kijk. Heel veel. Het verste schip wat we zien is 675 mijl weg. Dat is echt heel ver weg. Oh, nou ja, cheers. Ja. Hij werkt. Hij doet het. Ja, of het was een oude schoen natuurlijk, hè? Ja, kan ook. Nou, ik ben even op zoek geweest naar het gaatje wat we in de spinhaker of in de genhaker hebben. En ik denk dat ik het heb gevonden. Kijk, hier zitten wat schuurplekken. En hier zit een flinke dubbele winkelhaak. Kijk, dit. Ja. En hier zitten nog meer kleine scheurtjes. Het is echt met flinke kracht langs de zaling geschuurd, denk ik. Nou, dit is de laatste, denk ik. Dus het zijn wel
Het zijn wat stukjes. Ja. Eens kijken of we dit kunnen plakken. Het is wel een beetje een chaos in de kuip nu. Eens kijken. Kijk, daar hebben we het. Ik het zo maar even neergegooid. En straks maar eens eventjes kijken of we het kunnen plakken. Dat zou fijn zijn. Nou, dit is zo'n beetje de omvang van de schade. Dus daar zitten ook al die polsen. Hier zit wat. Hier, hier en hier. Dus we gaan eens even lekker aan de plakkerij. Nou, what's more? Wat favoriet is dat? Ja. Oh, oké. Zo loopt het toch? Ja. Maar zo, als jij maar speelt. Nou, net voor donker hebben we de gennaker op het dek kunnen vastbinden. Dus die ligt nu bovenop Evita. En laten we maar eventjes alles rusten. Dan kan de lijm zijn werk doen en dan gaan we morgen maar eens testen. We hebben niet veel wind zoals je ziet. Toch wel 12 knopen zie ik nu. Ja, plat voor het lappie. Niet ideaal. Elke morgen doe ik even een check van het tuig. Of het nu allemaal weer nog steeds in orde is. Het ziet er goed uit. We hebben vannacht de hele nacht deze configuratie gevaren. Maar wat je dan ook treft, is dit bijvoorbeeld. Dat is een vliegende vis. Tenminste, hij vliegt niet meer. Maar ja, die is dus op het dek geland. Oh. Kijk. Nou, die heeft het even niet gered, denk ik. Maar hij mag terug. Nou, voor de rest ziet alles er goed uit. Ja, een beetje vies. Van het Sahara zand nog. Ja, geen. Nou, er staat weer een zonsondergang aan te komen. En toen ik zo de kleur zag, dacht ik van, goh, zou hier ook nog allemaal Sahara-zand in de lucht zitten? De boot is zo vies. Met Sahara-zand, echt niet normaal. Maar misschien niet hoor. Ik zeg, ik kan bijna niet bij haar blijven staan. Ik kan bijna niet blijven staan. Het is visie. Oh, een slagveld.
En nou? Fileren. Operatie Mai Mai is gestart. Kijk eens. Nou, zelden eerder vertoond aan boord van Eva, maar we hebben een tweede rift erin. En dat komt omdat we best wel wat golf hebben. En af en toe dan gaat de wind naar 23, 24, 25, 27, 28 knopen. En dat is dan toch wel een beetje te veel van het goede. Dus dan gaat ze op een golf gaat Eva in één keer opdoeven en dat is niet super comfortabel. Dus ik zal het even laten zien. Kijk. Nou, keurig tweede riftje. Je zal het ongetwijfeld hier op de video niet zien, maar alles is smerig. Van het Sahara zand. Als je zo over de boot heen kijkt, nou, dat kan je misschien wel zien. Zo over de boot, dan lijkt hij wel geel, terwijl het toch echt wit is. Maar het is gewoon vuil, allemaal Sahara zand. Alles is smerig. Maar goed, we zullen ook nog wel wat regen krijgen en die zal het allemaal wegspoelen. Overigens, qua snelheid hebben we niet echt te klagen. Laat zien. Oh, de rust hè, hier. Kijk, we hebben een boot in beeld. Wat is dit nou, joh? Een boot. Midden op de oceaan, een boot. Nou, we hebben nu, zoals je ziet, 21 knopen wind. Soms is dat meer. En we gaan nog steeds 6 tegen de 7 knopen. En soms is dat meer. Dus, het is eigenlijk nu wat rustiger, maar dat komt ook omdat we net gereefd hebben, denk ik. Maar die boot, het is zo... Ik kan niet zien wat voor ding het is. Het enige wat we hier tegenkomen zijn eigenlijk boeien. En niet echt een boei, maar ja, dat zijn dan kennelijk markeringen of zo. Als je ziet wat er in de lijst van Target staat, dat is waarschijnlijk alleen deze. Ja, precies. Ja. En onder de 1300 mijl te gaan. Dus we komen dichterbij. Kijk, dit is de Hollandse driekleur die op dit moment achterop waait. Dat is ja, een soort rood, bruin, blauw eigenlijk. Nou, niet best. Dit is het beeld achter. Elke morgen doe ik eventjes een rondje over dek. Even allerlei dingen checken of dat nog goed zit. En dan gooi ik alle vliegende vissen die op de boot zijn gekomen, gooi ik terug. Maar vanmorgen was er geen één. Dus ze leren toch kennelijk. Maar dit is het zo'n beetje. Dit hebben we al 4 dagen. Ja, dit zijn dingen waar ik me dan een heel klein beetje zorgen over maak. Dit is de reeflijn van de tweede rift. Het zit al 4 dagen op deze manier. Ja, dat gaat dan toch een beetje slijten, zoals je ziet. Kijk. Oh. Hier zo. Oh. Ja, het is nog niet dramatisch. Maar ja. Een beetje in de gaten houden. In de volgende aflevering zie je het tweede deel van onze oversteek naar Frans-Guyana en ons bezoek aan Île du Salut. Wil je op de hoogte blijven van de reizen van Eva? Schrijf je dan in op onze website www.sailingeva.com voor de nieuwsbrief. Volg de diverse social media en abonneer je op ons YouTube kanaal.
Wil je weten waar we nu zijn? Kijk dan op onze website en klik op Waar is Eva? Je ziet daar bijna per dag actueel onze route, waar we zijn en wat we doen. Dankjewel.